De wedstrijd tussen Emmen en NEC werd afgelopen vrijdag ook al gespeeld. Toen eindigde het 1-1 tussen de nummer 9 en de teleurstellende nummer 7 NEC. Eerste gevaar is van Kadıyoğlu. Op aangeven van Braken. Kadıyoğlu van NEC. NEC dus in het donkere tenues. Maar hier is Emmen. Mooi aangenomen. Mooi afgemaakt door Banning. Wat een schitterende en toch wel verrassende goal van de FC Emmen na een half uur spelen. Let op die aanname van Alexander Banning. Oh, lekker zeg. Dat is erg fijn. Joris Delle zit ernaast. Maar dan gaat NEC aanzetten en Emmen gaat foutjes maken zoals deze. Oh, die bal van Lima Jouwer. Braken scoort na die slechte terugspeelbal van Josimar Lima. Ai, ai, ai. En die ziet het waarschijnlijk nu ook terug op televisie. Dat wil je natuurlijk niet. 1-1. Vier minuten na de 1-0 staat het alweer gelijk. Maar het is een open en een leuke wedstrijd. Dit zijn beelden uit de tweede helft. Hier is het intikkertje. Heel makkelijk voor Sven Braken. En Golla wordt gefeliciteerd en bedankt voor de voorzet. Ja, dat is typisch Sven Braken. Daar is hij voor gehaald. 1-2 dus. Emmen gaat vooruit voetballen. NEC krijgt zeeën van ruimte om te counteren. En dan is het via Kadıyoğlu uiteindelijk hier Arnoud Groeneveld. Die het schitterend zelf afrondt voor de 1-3. We hebben dan 53 minuten gespeeld. En is het verzet van Emmen met deze goal van Groeneveld gebroken? Nou nee, want hier gaan ze brutaal op zoek naar de 2-3. En gevaar nog niet geweken. Keeper moet terug. Delle heeft hem dan uiteindelijk. Anko Jansen kan er verder ook niets meer aan doen voor zijn club FC Emmen. En Kadıyoğlu, ja, die wil het nog wel even laten zien, want dat is een voetballer hoor. Hier treft hij kaart de paal, maar wat speelde die vanavond een heerlijke wedstrijd, net als Sven Braken. NEC schakelt Emmen uit en gaat zelf door naar de volgende ronde.